Kijk uit, jongeman. Respect voor de grote vijand. Ken ik jou? Altijd hetzelfde is met die oudjes. Seniel voor de opaatje. Dat is grappig, ja, oude zon. Heb ik jullie niet eerder gezegd dat... Houden jullie nou weer voor over me? En het heeft toch afgesproken? Ja, zeker is. Ja, dat hebben we afgesproken. Ja, geen vooroverleg, weet je. Oranje probeert vannacht ook helemaal niet zo op te kijken. Ook niet, jongen. Ik had de 500 met Windows hier, op de Indaba. Ja. Nou, maar die kan zijn borst wel afmaken. Wil hij iets nat maken, laat hij lachen. Uitgedroogde stijnheid.